Dat vind ik een verschrikkelijk dom plan, want dat betekent dat je juist deze fantastische bedrijvigheid hier uit de Binkhorst gaat halen. En dan gaat het hele karakter van de Binkhorst toch voor een groot deel verloren. En die woningen zijn belangrijk en die kunnen ook best in de Binkhorst gebouwd worden. Maar laat in godsnaam dit stukje industrieel erfgoed, behoud dat. Er moet ook gewerkt worden in Den Haag. Het is ook een buffer tegen allerlei andere bedrijvigheid die hier zit in de Binkhorst. We hadden dat afgesproken dat die bedrijvigheid hier zou blijven in de Binkhorst. En nu wordt gewoon in één pennenstreek wordt het gewoon weggeveegd. En worden er tientallen miljoenen geïnvesteerd om één bedrijf te verplaatsen. Ik vind het krankzinnig. Maar het stinkt toch? Het maakt herrie. Hoe plezierig zou het zijn om hiernaast te wonen? Ja, ik kan me voorstellen dat er enige overlast is. Alleen ja, daar kies je voor. Je hoeft hier niet te wonen. Ik weet dat de mensen die hier zijn komen wonen de afgelopen jaren het juist heel erg leuk vinden. Heel fantastisch vinden dat hier zo'n bijzonder industrieel gebied ook is. Want dat geeft juist ook een extra meerwaarde aan het wonen hier. Dus het is juist aantrekkelijk voor heel veel mensen. En je kan die problemen met overlast zou je ook kunnen oplossen door de productie te verduurzamen hier. Maar dat zal ook niet goedkoop zijn? Dat zou ook wel wat geld kunnen kosten, ja. En dat vraag je je af of deze ondernemer dat wel wil? Ik denk dat hij wel zal moeten als hij hier wil blijven. En hij heeft geen andere mogelijkheden, dan zal hij wel moeten. En ik denk met een beetje steun van de gemeente moet dat ook wel lukken. En ik zou het zonde vinden. Ik zou ook absoluut niet weten waar dat bedrijf dan naartoe zou moeten gaan. Want dat moet dan ook weer een nieuwe plek gevonden worden. Er moet ook weer ongelooflijk veel werk in verzet worden om dat te realiseren. Ik denk dat het veel makkelijker is om het hier te laten en hier de problemen op te lossen. In plaats van weer te verschuiven naar een andere plek in de stad.